Goedendag, het was de afgelopen week prima zomerweer met af en toe tropische temperaturen. Met de climax op woensdag maar liefst 34 graden. Dat gebeurt niet elke dag en voorlopig ook niet meer. Maar blijf wel goed zomerweer. Dat zien we ook deze vrijdag. Zonnige periode, wat stapelwolken, weinig wind en een temperatuur van zo'n 24 à 25 graden. Vanavond en vannacht neemt de bewolking wat toe en een daaltemperatuur naar zo'n 16 graden. Zaterdag, die begint met bewolking, maar naarmate de dag vordert komt de zon er weer goed aan te pas. Zwakke noordwestenwind levert de temperatuur op van zo'n 25 graden. De nacht naar zondag is helder en daalt de temperatuur naar zo'n 15 graden. Ook de zondag levert zonnige periode op, wat stapelwolken, een zwakke westenwind en dan wordt het zo'n 24 à 25 graden. Ook de maandag en dinsdag levert aardig wat zon op en een temperatuur van zo'n 24 graden. Dit was voor nu, maar er is meer. Voor meer nieuws en actualiteiten kijkt u naar leiden.tv.